Oké, nu gaat het goed komen. Nu gaat het goed komen. Oh my god, dat was pijnlijk. Vandaag speel ik Skate 3. Ik heb deze game al echt super lang niet meer gedaan. Maar ik had er gewoon ineens weer zin in. Dus ik heb het geïnstalleerd. Ik heb het opgestart. En hier zijn we dan. Smash eventjes op die duik als jullie meer Skate 3 willen zien. En voordat we in deze game gaan duiken, wil ik heel eventjes iets melden. Want er is namelijk een gloednieuwe ColonyArmy.nl shop. Dus ga hem checken via de link hier beneden. Alles is trouwens ook weer op voorraad. En ook deze glitch hoodie masterpiece. Weet ik hoe je het wil noemen. Ga hem checken via de link hier beneden. We staan hier in de Super Ultra Mega Park. En als je een OG bent op mijn kanaal, herken je dit park nog wel. Dit is het beste park in videogame history. Geen idee. Ik weet niet. Ik geniet altijd gewoon zo erg in dit park. Dus we zetten hier gewoon onze marker. We gaan eventjes inkomen. Ik doe wel eventjes die line die ik vroeger altijd deed. Hoe zat dat? Oh ja, airwalk hier. En dan ging ik zo hier. En dan deed ik zo dit. En dan deed ik niet dat. En wat? Die landde ik gewoon. Oh my god. Oh my god, oké, dit deed ik niet, maar het is tot nu toe redelijk smooth. Zullen we dan hier een airwalk doen? Weer geen airwalk. Oh ja, nu wel. Goed zo. En dan doen we hier een ollie. Dat was niet helemaal de bedoeling. Ik wilde iets cools doen, een trayflip of zo. Nu wel trayflip. Oh, damn, dat was insane. Dat was insane. Nou, volgens mij hoef ik niet in te komen, hoor. Oh, doe even een feeble en een halve salad en een halve board slide of zo. Oké, dat zag er echt niet uit. Ik weet nog steeds niet echt hoe je zo moet grinden op die coping. Dat heb ik echt nooit uitgevogeld in Skate. Het gebeurt altijd gewoon heel erg random op momenten waar je niet wil dat het gebeurt. En wanneer je het zeg maar wel bewust wil doen, dan lukt het niet. Oh my god. Ja, ik botste bijna tegen die dude aan. Kom eens hier, meneer. Kom eens hier. Ik kom je halen. Ik kom je halen. Huh? Schreeuwde die nou? Wat zei ze nou? Ze zei er volgens mij iets over. Oh, dat was echt zo grappig. Hoezo heb ik dit niet vaker gedaan? Dit is echt amazing. Kunnen we ook naar beneden met een coffin? Ik weet nog wel echt dat dit super lastig was. Dit eerste stuk gaat nog wel. Maar hierna wordt het zo lastig. Ja, dit stuk is lastig. Oké, daar ging het al bijna mis. En dan moet je zo heel smooth draaien. Oké, dat ging goed. Oh, dit is een lastig stuk. Oké, dat gaat ook goed. Wat? Wat was dat? En nu ligt mijn mannetje daar zo. Zag er heel lullig uit. Het is ook wel creepy. Als je zo iemand tegenkomt op straat in die positie. Zou ik echt heel creepy vinden. Oh, oh, die halen we nog maar net. Doen we weer trayflip? Oké, dat kan ook. Oh, wat? Dat was ook gewoon een trayflip. Ik deed het voor mijn gevoel helemaal fout. En dan doen we hier. Wat is dit? Oh ja, super dude. Oh my god. De super dude. Die was ik helemaal vergeten. Dat is misschien toch wel de beste trick in Skate. Dat is misschien toch wel echt de beste trick. Ja, of airwalk. Ik hou ook wel echt heel erg van airwalk, hoor. Oh, daar gaan we. Airwalk! Nee! Oh, wat? Ik doe het helemaal fout. Wow, zag je dat? Oh, dat zag er echt heel sick uit. Dat is echt cool. Wacht. Als we hier even naar beneden gaan. Hoppa, triple kickflip. Insane. Doen we hier zo dit? Super dude? Dat is heel sick. Dat ziet er echt heel sick uit. Maar als we nu super dude doen, switchen naar Christ Air. Oh, als je dat in één vloeiende beweging doet, is dat echt sick. Dus we doen zo, zo, zo. Oké, dat was niet helemaal hoe ik het gepland had, maar dat is pretty dang amazing. En dan doen we zo dit. Oh my god. Oh my god. Dit is insane. Ik doe helemaal geen sicke tricks, maar dit is een lijpe line alsnog. En dan doen we hier trayflip. Een of andere grab, tailwalk. Dat is helemaal mooi. Een hele mooie trick. Oh, die mango push. Dat is zonde. Oh my god. Insane. En dan doen we hier nog eventjes dit. Oké, dat was een beetje lullig. Start challenge. Jam in the elbow. Grabs in the double ball. Oké, het zal wel, bro. Je praat echt Chinees. Welcome to the Super Ultra Mega Fun Zone. Looks like Danny's been doing. Damn, dat was cringe. Welcome to the Super Ultra Mega Fun Polo Zone. Oké, kunnen we deze cringe even stoppen? Hoop met stront. Maar dit is dus oprecht een dude die voor mij werkt. En ik heb hem een naam gegeven. Hoezo heet hij hoop met stront? En hoezo krijg ik punten voor als ik zeg maar in de bol kan droppen? Dat is best wel makkelijk zeg maar. Oké, we moeten nu wel echt even sikke dingen doen. En ik doe totaal geen sikke dingen. Ik doe een flipping krill. Een krill is zo lullig. Oh my god, dit gaat niet goed. Ja, en dan gaat die man er nog even invrijven met... Ouch! Dit is oprecht niet nice. Ja, niemand kan iets. Oprecht, dit ziet er heel lullig uit. Vandaar dat er ook gewoon nul publiek is. Oei, dit is de plek. Dit is de plek. Hier kan je punten farmen. Je moet gewoon letterlijk dit doen heel de tijd. En dan krijg je dikke punten. Wat? Hoezo krijgen zij zoveel meer punten? We gaan gewoon verliezen. We gaan gewoon verliezen. Nu doe ik even de lijpe tricks. Nu doe ik even de lijpe tricks. Ik hoop dat ik geen punten aftrek krijg voor mango push.
Waarschijnlijk wel. Zou wel grappig zijn. Oké, okay, zo. Airwalk, heel lijp. Tailwalk, weet ik het wat. Nee, hoezo doe je dan één kickflip? Jij noob. Nee. Oh, crap. Volgens mij hebben we verloren, of niet? Is dat oprecht de sixth trick? Dat zag er echt heel gaar uit. Oh ja, we hebben gewonnen. Oh my god, Knonnie heeft het echt gecarried. Wat moet ik nu doen? Jam. Oh, kijk, nu kan ik gewoon doen wat ik wil. Nu heb ik eventjes tijd om speed te pakken. Maar dat andere moest ik echt alleen maar grabs doen. Kijk, nu doen we gewoon eventjes deze mini-ding aan het begin. Pompen we even 360 flip met lijpe spins. Doe even big spin gebeuren, weet ik het wat. Yes. Ik ben echt aan het zwetten. Oh my god, nee, die gaat niet goed. Nee, die gaat niet goed. Dit gaat niet goed. Oh jawel, dat gaat heel goed. Damn, dat was insane. Dat hoorde er allemaal bij natuurlijk. Kickflip, underflip. Oh, dat is een joflip. Sorry. Nog eentje. Yes, perfect. En dan doen we nog hier eventjes ergens zo'n walk. Yes, lekker bezig. Die er ook nog even bij. En doen we hier even super dude. Wat, dat was zo lullig. Ik ging echt knuffelen met die halfpipe of zo. Ik wil zeg maar zo overspringen naar de overkant. Dat wil ik alsnog wel eventjes proberen. Hé, dat is niet nice. Heel sick. Heel flipping sick. Get out of my way, hoop met stront. Dat was flipping insane. Oh, kijk, er is gewoon publiek. Ja, nu wel, hè. Want nu is de master klonk al at work. Ben je hier naar boven? Ja, daar moet ik toch al punten voor krijgen. Dat was lijp. Kunnen we hier grind? Pats. Oh my god. Ja, sowieso hebben we dit gewonnen. Oh, huh? Wat? Het is wel echt nek aan nek. Ja, maar dat komt omdat hij ook met stront niks doet. Oh, maar wat? Die Pat Duffy, die heeft 0 punten. 0 punten! Hoe slecht kan je zijn? Zelfs bij die vorige had ik nog punten. En dat leek echt heel slecht. Clanko Board wins. As expected. Ja, maar heel eerlijk te zijn, ken ik de map echt totaal niet meer. Normaal wist ik zeg maar nog een beetje ongeveer waar het was. Maar ik ken het echt oprecht niet meer. We doen wel spilled meat. Dat klinkt wel leuk. Build through the tower. Build through the tower to the bridge. Will do, sir. Ik ga het doen, maar eerst pop ik eventjes de lijpste Verdorie. Oh my god. Hé, hey, hoezo loopt die iemand? Ik ben bezig met mijn challenge. Ga weg. Ik wil mijn challenge doen. Hier, ik ga huilen in een balletje. Nou, daar gaan we. Here we go. Hoorde dat zo? Ik heb geen idee. Maar hier staan allemaal tonnen. Ja, ik heb geen idee meer hoe je zelf in zo'n balletje gaat. Hoe werkt dat? Build through the tower. Oh, wacht, ik weet het weer. Nee, ik weet het niet. Ik weet oprecht niet hoe je moet belen. Oh, je moet iets met triggers doen of zo. Oké, okay, nu gaat het goed komen. Nu gaat het goed komen. Oh my god, dat was pijnlijk. Maar ik weet dus niet hoe ik hoger moet springen. Dat is zeg maar best wel handig om te weten. Oh, kijk, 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 dat was goed. Dat was goed. Hier, rol. Rol naar de finishlijn. Yeah, I did it. Oh, hij is gewoon owned. Het was niet killed it, volgens mij heet dat. Oh, damn. Nou. Ik vond wel dat ik die had gekilled. Dat was echt lijp. Wat vonden jullie ervan? Sick, toch? Ik vond het persoonlijk wel sick. Kijk dit. Je kan letterlijk gewoon mensen rammen met je skateboard. Hier, als ik zo mijn skateboard pak, dan kan ik zeg maar met rechter bumper dit doen. Ik gaf er echt een dikke elleboog. Ik weet nog wel dat mensen volgens mij tasers konden pakken of zo. Als je ze te vaak sloeg, dan trokken ze een taser. Je kon dus ook gewoon een oude oma slaan en die ging je dan tasen. Wacht, dat wil ik eventjes testen. Sorry mevrouw, u bent mijn proefkonijn. Het moet even een soort experiment, oké? Okay? Dat spijt me. Oh ja, kijk, kijk, kijk. Nu staat er een pijl. Mevrouw, ik blijf u eventjes mappen. Het moet voor het experiment. Nu begint het misschien een beetje gestoord te worden. Ik stop wel eventjes met mappen. Aan de kant, oude opa. Dit is de future. We gaan overal naartoe skateboarden. Oh, die is lijp. Dan zet hem over. En dan plonzen we in het water. Kijk me daar spartelen. We kunnen ook nog een death race. Oh, maar dat is wel leuk. Dan kunnen we met die coffin naar beneden. Ja, ja, dat moeten we doen. Dat moeten we doen. Oh, wat, het begint meteen. Oké, okay, we hebben 1 minuut om de kill dit time te krijgen. Dat moet wel lukken, denk ik. Maar dat weet ik niet helemaal zeker. Ik weet niet of je meer speed krijgt als je dit doet. Vast wel. We doen het wel gewoon. Waar moet ik nu heen? Hier moeten we jumpen. Oh, dat was lijp. Dat was lijp. Oké, okay, dan gaan we hier. Ik wil eigenlijk wel tricks doen, maar ja. Dat is een beetje risky. Doen we zo. Oh, dat was lijp. Dat was lijp. Wat moet ik doen? Hier? Hier? Oh, nee. We gaan niet zo snel. En dan doen we dit, denk ik. Ja, ja. Zo kunnen we veel makkelijker door de bocht gaan. Oh, dit is sick. We gaan sowieso die kill dit time krijgen.
Nou, we moeten wel blijven pushen natuurlijk. Dat was ik even vergeten. Oké, dan gaan we zo. Maken we hier de bocht. Oké, dan gaan we hier doorheen. Waar is het flipping einde? Kom op. I need it. Doen we dit. En dan doen we dit. Oh, dat had ik niet moeten. Nee! Dat is zo flipping naaiend. Ik ga echt zo als Max Verstappen dat ik zo door de apex ga. Ik heb van hem geleerd. Oh, dat is een goeie. Dat is een goeie. En dan gaan we zo. Pats. Is dit het einde? Is dit het einde? Please, laat dit het einde zijn. Ja, dit is hem toch. Dit is hem toch. Yes! We hebben de kill this time. Let's go. Ik ben de master. Oh, maar dit is wel lijp, hoor. Oh, maar ik ben zo slecht geworden in grinds. Dus ik ben bang dat het niet echt gaat lukken. Maar dit is wel een sicke spot. Ik wist niet eens dat dit bestond. Oh, dat was zo zonde. Amazing. Big up to T-Mobile for kicking down some of that shit. Dit klinkt echt als een man die zijn ziel verkocht heeft aan skate events. Kijk, ik heb fans. Het is de Legendary Clonny. Oké, daar gaan we. Ik doe een zieke 360 flip. Ik doe echt helemaal niks. Dat zag er echt niet uit. Dat zag er wel heel sick uit. Oh, hoop met geld doet het ook heel lekker. Oh, dat is een trap. Ja, weet ik veel. Nee, niet boeien. Waarom boeien jullie mij? Daar kan je niet op haten. Daar kan je niet op haten. Insane. Die was insane. I'm taking the lead. Crash hem. Oh, die zit in mijn team. Ik ben echt een dombo. Ik dacht, ik kan het een soort van saboteren. Kan ik gewoon op deze manier winnen? Dit is mijn best trick. Serieus. Zeg de track waar de minste moeite in zat. Damn, we did it. We hebben gewonnen van Baker Skateboards. Insane. Dankjewel, dankjewel. Nou, ik ga hier deze video van Skate 3 afsluiten. Smash eventjes op die like als jullie ervan genoten hebben. En dan zie ik jullie bij de volgende video. Later.